Wat is duurzaamheid? Duurzaamheid wil eigenlijk gewoon zeggen dat we zuinig met onze planeet moeten omgaan. Zuinig met grondstoffen en energie. We moeten het milieu beschermen en stoppen met fossiele brandstoffen, zodat volgende generaties een gezonde aarde erven. Ik maak al jaren filmpjes voor RTV Scheldemond en ik ben nu met een heel ander project bezig, namelijk een film over duurzaamheid. En ik heb een heel interessant boek gelezen, De Donut-economie van Kate Raworth. En die kan ik prima als basis gebruiken voor mijn film over duurzaamheid. Ik heb ook een donut gekocht om de film in te leiden. Die opname is klaar, dus ik kan hem nu wel opeten. En we gaan kijken naar een stukje uitleg over de donut-economie. Ik heb hier een tekening gemaakt van de donut-economie van Kate Raworth. En je ziet hier de vorm van de donut, binnenkant, buitenkant. Binnen die donut heb ik allerlei maatschappelijke aspecten geschreven. En om aan die maatschappelijke aspecten te voldoen, moeten er economische activiteiten zijn. Dus zolang die economische activiteiten binnen de donut plaatsvinden, dan zijn ze duurzaam. In het midden, daar staat waar een maatschappij minimaal aan moet voldoen. Daar staat ook mensenrechten, daar moet een maatschappij minimaal aan voldoen. En als een maatschappij als dat opgelost is, als je daar buiten komt, dan kun je allerlei economische activiteiten verder zetten. Maar er is een grens en dat is het ecologisch plafond. En als je buiten die grens gaat, dan wordt het onduurzaam. Dus dan krijg je luchtvervuiling, klimaatverandering, aantasting van de ozonlaag, verzuring van de oceanen. Als er te veel economische activiteiten zijn of verkeerde economische activiteiten, dan kom je in het onduurzame gebied. Om één aspect nog een keer eruit te halen, heb ik hier een taartpunt getekend. Om aan de mensenrechten te voldoen, moeten mensen voldoende te eten hebben, voldoende vitaminen en alles binnenkrijgen. Daarvoor moet voedsel geproduceerd worden. Daarvoor is landbouw nodig, maar zolang je landbouw binnen de ecologische grenzen blijft, dan is het duurzaam. Gaat de landbouw buiten die ecologische grenzen, dan wordt het onduurzaam. Dan heb je achteruitgang van de landbouwgrond, te veel stikstof in het milieu, aantasting van de biodiversiteit. En dat is eigenlijk het belangrijkste van haar theorie en van de manier waarop ze dat in een donut weergeeft. Dat je, om een duurzame economie op te zetten, moet je binnen de grenzen van de donut blijven. En dat is het.